allemaal en leuk dat je kijkt naar weer een gloednieuwe vlog van mij. Hier op het Zotrex, de enige echte natuurlijk. Nou, ik ben 2 weken later met vloggen. Het loopt allemaal een beetje anders dan gedacht met de vlogs. Eigenlijk zou deze vlogs gelijk weer achter elkaar komen. Die komen nou ook, maar ik heb even een hele tijd tussen gezeten. Wegens omstandigheden. Mijn buurman is overleden. Buurman oude Aad. Waar ik altijd kwam, altijd 2 deuren verder. Daar kwam ik altijd gezellig. En die man die is helaas is die overleden. Ja, heel moeilijk allemaal. Crematie gehad. Allemaal moeilijk allemaal. Dus wat dat betreft, daarom lopen de vlogs een beetje achter. Want ik had eigenlijk al eerder willen vloggen. Maar ja, ik zat momenteel even niet lekker in mijn vel. Impact gehad. Ik heb 15 jaar ongeveer heb ik naast hem gewoond. Nou, 2 deuren verder. Maar ja, dat is ook bijna naast. En is toch wel weer. Ja, je kan toch wel zeggen, er is een vriend overleden. En als een vriend komt te overlijden, is dat heel moeilijk. Iemand waar je lief en leed mee gedeeld hebt. Heel veel mee gelachen ook heb. Echt, we hebben ontzettende lol gehad. Ik zal je missen. Aad. Ik zal je nooit vergeten. Ouwe, zeiden we altijd. In de straat altijd. Ouwe. Maar goed, in ieder geval. Leuk nieuws heb ik ook. En dat is Planet Coaster 2. Hij is inmiddels. Jullie hebben het allemaal al gehoord. 2 weken geleden. Vorige week of 2 weken geleden. Is Planet Coaster 2 officieel. Bekendgemaakt dat Planet Coaster 2 komt. En ik ga heel even de camera even veranderen. En dan gaan we eventjes kijken. Ja, ik heb nog wel een hoop dingen heb ik over Planet Coaster 2. Ik ben echt ontzettend hyped, ben ik. We gaan eventjes alles omdraaien. Zo, nou dan gaan we even kijken naar de trailer. Nou, jullie zien het. Een dive coaster. Mooi, ook al die bergen allemaal zo. Gras. Je ziet zelfs beneden zie je bloempje. En dan zie je de dive coaster. Ja, voor mij ook een nieuw design. Een beetje, lijkt wel een beetje zo surfplankachtige. Met van die felle kleuren allemaal. Nou, eromheen allemaal bossen. Je ziet een totempaal er staan. Vuur. Dus ja, dat is wel heel erg leuk allemaal. Ziet er mooi uit. Hier zie je de totempalen nog beter. Nou, de poppetjes zijn hetzelfde gebleven. Ja, dat is gewoon perfect. Daar moet je ook niet aan zitten. Dit is echt Planet Coaster. Dus bezoekers, poppetjes zijn allemaal perfect. Nou, even lachen. Nou, zij denkt van, nou gaat het komen hoor. Nou gaat het gebeuren. En dan kijkt ze eventjes opzij. En wat zien we hier, oh? Een glijbaan. Een glijbaan, jongens. Dat is zo'n glijbaan, in een soort, overdekte, overdekte koepel is het, zeg maar. Zo'n overdekt ding is het. Met een deur erin. De deur gaat achter je dicht. Het luik beneden je. Dus de vloer waar je op staat. Die valt weg. En dan glij je naar beneden. Wat ik ook trouwens wel heel erg toevallig vind. Dit is allemaal pre-alpha engine footage. Dus ik weet niet precies wat nou echt in-game is. Of dat kan je niet echt zien. Dit is gewoon pre-alpha engine. Ik denk wel dat de engine beter is. Beter dan Planet Coaster 1. Er is natuurlijk qua engine is er natuurlijk ook een hele hoop is er veranderd in Planet Coaster. De engine is in ieder geval een heleboel veranderd. Planet Zoo had al een veel betere engine dan Planet Coaster 1. Dus ik verwacht eigenlijk dat deze engine weer beter is als Planet Zoo.
Nou, je ziet hem zwaaien. Nou, dan gaat hij erin. Kijk, denkt hij, denk ze even bij de les blijven. Kijk, zie je, hij gaat erin. En wie is de sneller? De coaster of de glijbaan? Nou, ze gaan allebei schieten ze weg. En je, dan zie je, zeg maar, de glijbaan zie je, zeg maar. Hoppa. Splashwater. Allemaal water. Mensen die lekker aan het zwemmen zijn. Ja, ze dobberen op van die... op van die bootjes dobberen ze. Op zo'n soort matje liggen ze. Ja, zo'n soort langwerpig ding waar je op kan leggen. Je ziet een krapje, zie je hier. Je ziet hier een tentje, zie je. Je ziet daar allemaal tentjes allemaal. Ja, fantastisch jongens. We hebben het natuurlijk al een keer gehad met Rollercoaster Tycoon 3. Dat je soakt, zeg maar. Dat was een... een soort, hoe noem je dat? Een DLC was dat. Dit is gewoon een heel compleet nieuw spel met het zwembad erbij. Dus je kan binnenkort bij Planet Coaster 2 kan je niet alleen pretpark dingen bouwen met een achtbaan, een dark ride en weet ik veel allemaal. Maar je kan dus ook een zwembad bouwen. Nou, dan gaan we nog even verder kijken. Nou, je ziet allemaal water. Kijk. Je ziet hier allemaal glijbanen, zie je allemaal. Je ziet in de verte, zie je allemaal rollercoasters allemaal. Je ziet daar nog zo'n arm, zie je daar staan. Ja, het ziet er echt fantastisch, ziet het eruit. Prachtig. Ja, Planet Coaster 2, jongens. Ik ben echt heel hyped, ben ik. Nou, hier nog een keer, vanuit de lucht. Grote zwembaden, zie je. Glijbanen zie je. Je ziet attracties, zie je. Ook attracties die je al eerder gezien hebt. Zoals daar zo'n soort... wat is het? Zo'n soort... driekwart waar je dan zeg maar in zit en wat ronddraait door de lucht heen. Dat hebben we natuurlijk met Planet Coaster 1 ook gehad. En dit is volgens mij zo'n achtbaan verderop. Dat geel met blauw is zo'n achtbaan. Die zit ook in één city. De achtbaan zit natuurlijk ook in Planet Coaster 1. Maar dit is wel heel erg gaaf, jongens. Dat je je eigen zwemparadijs kan aanleggen. Nou, die zit dus ook in één. Kijk, en zo kan je dus de glijbanen bouwen. Hoppakee. Kijk, de theekopjes. Ook weer. je ziet het. Dat er... zeg maar dingen opgebouwd worden. Zo is die dus kaal. En je ziet dus op een gegeven moment zie je allemaal dingen. Zou er echt heel erg gaaf zijn dat je bijvoorbeeld zo'n theekopjes attractie, dat je die echt helemaal kan thematiseren nadat je zelf wil. Dat het ook blijft staan. Met Planet Coaster 1 kon dat niet. Dan kon je echt alleen maar de attractie zo neerzetten. En dan kon je er een huisje overheen maken. Nu kan je dus misschien, omdat je dit ziet, en je ziet dat opgebouwd worden, dat je dan ook echt de attractie zelf persoonlijk kan thematiseren. Dat is wel echt heel erg gaaf is dat. Dit is ook heel erg mooi. Lijkt wel een soort hotel. Lijkt het wel. Echt een heel mooi gebouw. Gordijntjes hier erin zitten. Een grappig autootje zit ervoor. Ja, King Coaster, die is er ook weer. En een vrouwelijke King Coaster. Dat is ook weer nieuw. Dat hadden we in Planet Coaster 1 ook niet. Ze zijn nu dus samen zijn ze. Nou, hier zie je mensen in het zwembad zitten. Je ziet... een meisje daar staan, die staat bij de vrouwelijke King Coaster. Je ziet kinderen zeg maar op zo'n lichtbed liggen. Verderop zie je al die glijbanen allemaal. Dus een soort gebouw met drie verschillende soorten glijbanen erin. Je kan hem dus openmaken, dichtmaken, net als met Soaked van Rollercoaster Tycoon. Mooie palmboom. Ja, het ziet er echt fantastisch ziet het eruit. Nou, Planet Coaster 2, jongens. En dan dit. Je ziet het Create Splash. Water dus. Coming Fall 2024.
First look at gameplay, 31 juli, dat is volgende week al. Dus volgende week kunnen we weer een nieuwe video maken. En dan krijgen we als het goed is een nieuwe video te zien met de gameplay. Nou, het ziet er echt fantastisch uit. Prachtig ziet het eruit. Ik ben zo ontzettend hyped voor Planet Coaster 2. Kan niet wachten tot die uitkomt. En als die uitkomt, dan ga ik hem zeker weten kopen. En gaan we zeker weten een keertje een livestreampje opnemen. Want ik wil wel een keertje even livestreamen. Het lijkt me wel ontzettend leuk om dan zo'n park te maken. Ja, ik heb ook echt een heleboel dingen gehoord over multiplayer. Dat je dus samen tegen elkaar kunt spelen. Elkaar kan kapot concurreren als pretpark. En dan medespelen ook een eigen pretpark. En jij een eigen pretpark. En dat je dan met elkaar kan concurreren. Ik heb gehoord dat je multiplayer met z'n tweeën of met meer aan één park kan werken. Maar ja, daar is nog niet echt alles over bekend. Dus daar wil ik mijn vingers nog niet aan branden. Ik weet nog niet of dat echt zo is. Maar ik ben ontzettend hyped voor Planet Coaster 2. Wat een fantastisch spel. En als die uitkomt, ja, ik zeg het al. We gaan hem echt spelen, want het is echt ontzettend gaaf. Ik bedank jullie allemaal voor het kijken. Dit was even de video voor vandaag. Ik wou even laten zien. Even een aankondiging ook op mijn kanaal doen. Ook al ben ik een beetje later mee. Maar ik wou toch nog eventjes een videootje maken. Misschien ga ik ook nog wel een video maken met allemaal dingen allemaal. Want ik weet nog veel meer. Ik heb nog veel meer dingen gehoord. Of dat het waar is, weet ik niet. Maar daar wil ik toch nog een keertje een video over maken. Met alle highlights van hoe het allemaal zit en zo. Wat ik allemaal gehoord heb aan geruchten. Wat er allemaal in Planet Coaster 2 komt. Want er zijn een heleboel geruchten zijn. Maar ik ga er nog een keer een aparte video over maken. Bedankt allemaal voor het kijken. En ik zou zeggen jongens, tot de volgende vlog maar weer. Bye bye. Hoi!